Yo mensen van FIFA Nederland, ik ben Joris of op Radoxade en welkom bij deze nieuwe video. Een facecam. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Dit is natuurlijk omdat ik heb net mijn computer terug. Die moest naar reparatie. Ik had ook het eindexamen staan, had ik geen video's de afgelopen tijd. En eigenlijk ook vanwege de 4000 subscribers. Jullie hadden mijn gezicht nog niet gezien bij de 3000 subscribers. Dacht, weet je wat, ik laat mijn gezicht nu gewoon zien. En hierin wil ik in deze video wil ik ook meteen even praten over de video's die jullie van mij willen gaan zien op FIFA Nederland. Ik zit zelf te denken om of squad builders te gaan doen, of iets van ja, hybrid squad builders, dat soort dingen. En jullie moeten mij het gewoon even laten weten. Ik ga op mijn eigen kanaal ga ik een Road to Glory beginnen, ben ik eigenlijk al mee bezig, moet er iets meer voor op gaan nemen. Maar dat komt goed. Maar laat mij graag in de comments weten wat jullie willen zien voor, ja, van mijn, wat voor video's jullie van mij willen zien. En ja, laat het me gewoon weten in de comments. Ik zal het regelen. Vanaf volgende week zal ik ermee beginnen. Trouwens, dit is mijn headset, een beetje een raar ding, maar anders is het geluid heel erg slecht. Ik kan het ook zo opzetten. Maar nu hoor ik mezelf heel raar en zit dit ding. Dus daar schiet je niet heel veel mee op. En dat is een beetje jammer. Maar laat mij in de comments weten wat voor video's jullie willen zien. Als jullie vaker facecams willen zien, hebben jullie pech. Dit is alleen even voor de 4000 subscribers. Ook zodat jullie mijn nieuwe sexy haar. Oh ja, mijn ding staat in spiegelbeeld. Maar ik heb echt zo'n vies moffe kapsel. Beetje alle Royce, alleen nog niet geverfd. Want ja, ik ben zelf echt gewoon een eerste klas stink mof. Groene ogen, geen blauwe ogen, groene ogen. Maar laat me in de comments weten wat voor video's jullie zien. Ontzettend bedankt voor het kijken. Vergeet deze video niet te liken. En nogmaals, ontzettend bedankt voor de 4000 subscribers. Tot de volgende keer. Later.